Ruim 550 dames in zuurstokroze hebben zich vandaag ingeschreven voor de tweede editie van de Ladies Run in Goes. Voor het goede doel gaan ze hardlopen over 5 of 10 kilometer. Mannen zijn van harte welkom, maar niet op het parcours. Vandaag maken de dames de dienst uit. Welke afstand gaat het worden? 10 kilometer. Zo. Ja, dat is wat hè? Er wordt zweten. Zeker weten. 5 kilometer. Waarom doet u mee? Omdat ik het gewoon leuk vind om te lopen. Heb je nog een tijd in je hoofd? Nee. Gewoon maar lekker gezellig. Ja, we zien het wel. Hey, zou het gezelliger zijn geweest dat er ook nog een paar mannen mee hadden gedaan, denk je? Ja, zou kunnen. Laten we kijken wie er beter zijn, hè? Wat denk je zelf? Wij natuurlijk. Was het nog leuker geweest als er nog een paar mannen mee hadden gedaan? Nee hoor, dat maakt mij niet uit. Gewoon lekker met die dames. Lekker met de dames. Ja, waarom alleen dames? Ja, dat is een hele goede vraag. We hadden vorig jaar eigenlijk zelf ook bedacht van het zou eens leuk zijn om hier in Goes een Ladies Run te organiseren. Want de sporthal ging toen weg en die wilden we roze maken. En we hadden zoiets, ja, daar passen dames bij. Dus dan maken we er een Ladies Run van. Het maximaal aantal deelnemsters heeft zich ingeschreven vandaag. 550 voor de Ladies Run zelf. Kunnen daar nog dames bij? Nee, vandaag niet. We hebben dames in de wachtrij staan die nog heel graag mee willen doen. Maar we zitten gewoon helemaal vol. Omdat het Europa Run Team vorig jaar zoveel vrijwilligers heeft geleverd, hebben we gezegd de opbrengst gaat dit jaar rechtstreeks naar hun team. En de Europa Run zet zich echt voor het goede doel in als het ware voor mensen met kanker. En daar willen wij ons steentje aan bijdragen. Angelina Huis, ambassadrice hè, van de Ladies Run. Wat is dat precies? Ja, ik mag het gezicht zijn van de Ladies Run Goes 2014. En eigenlijk omdat ik voor bewegen sta, net als hun. Bewegen is gezond en dat wil ik graag meegeven. Je hebt zelf ook borstkanker, hè? Hoe gaat het op het moment? Ja, op het moment gaat het redelijk. Gewoon in een rustig tempootje naar buiten. Ik had gehoopt dat het wat beter met me zou gaan, maar ik heb het toch een beetje overschat. En sparen ze hun kracht. Januari en februari ging perfect, de opbouw. Maar vanaf maart kom ik grenzen tegen en dat is nieuw voor mij. Want bij mij is geen grens te ver. Maar ja, de chemo heeft toch veel kapot gemaakt. Maar wel meedoen vandaag. Uiteraard, ik wil toch mijn doelen, wil ik... Ja, je kan wel van alles roepen, maar dat moet je ook laten zien. Hey, hoe is het gegaan? Het was warm. Ja, maar wel goed. Mooi rondje. Ja hoor, leuk. Dat was een leuk rondje. Volgend jaar weer mee? Ja hoor. Ja, in Goes wordt dat. Gefeliciteerd, ladies. Hallo, hoe is het gegaan? Hartstikke goed. Mooi rondje. Mooi rondje, prachtig gebied. In het begin wel druk. Dus zeker op die enge stukjes. Maar prima, dankjewel. Nou, het viel tegen. Ja, want? Warm, het was warm. En dan denk je, je hebt ervoor geoefend, maar ja, dan ga je toch harder dan normaal en het was best heet. Maar ja, we hebben het gedaan binnen het uur, dat is gelukt. Dus volgend jaar weer? Tevreden. Ja, als het kan wel, ja. Ja, super. Ik moet even uit op adem komen, maar de eerste 5 kilometer rustig aan en vanaf daar langzaam weer verder opgebouwd. Was het niet te warm? Nee, het ging goed. De zon was er niet, dat scheelt een hoop. Het is heel erg zwaar, heel warm, maar ik heb het gehaald. Gefeliciteerd. Dank u wel. We zijn veel dank verschuldigd aan al die vrijwilligers. Sowieso vanuit het Europa Run Team. Die zijn volgens mij met 25 vrijwilligers vandaag. De opbrengst gaat ook naar hun team. Maar het is natuurlijk ongelooflijk dat ze die vrijwilligers inzetten. En dat maakt het tot een ongekend succes. Actie Ander Leven heeft geld ingezameld. En ik ben ontzettend blij en trots dat ik dat vandaag mag overhandigen. En ook het bedrag, het eindbedrag, bekend kan maken. Veel succes erop.
jullie denken aan mij en jullie denken aan je medemens. Dit is de bijdrage van mij en van het Ladies Run Team Goes. Alsjeblieft. Dames en heren, draai maar eens om. 4.795 Ja, het was wel een emotioneel moment. Ja, absoluut. Het is het laatste eigenlijk van mijn actie. Het overhandigen van het bedrag en symbolisch, maar goed. Gefeliciteerd. En dan sluit je het af en dan ga je verder met je leven.